Omdat de bedrijven geen eigen verkeerpje maaien, hebben ze geen inkomsten. En dat wil de kosten gewoon teruggaan. De skeer rent in de 10.000 euro's per dag, zei Erik van Drie. Hij had een vermeerderingsbedrijf in de Waardwoude dat vol slijn op slot zit. Nou, we hebben ongeveer per dag 25.000 broedeieren. Normaal leveren ze 20 cent per ei op. En dat gaat waarschijnlijk misschien wel 0 worden, 0 cent. Dus dan is het de rekensom snel gemaakt. Als zijn eieren over 3 weken nog net verkocht worden kennen, is de skeer net te oersjen. En die wordt waarschijnlijk net vergoeden. Een financieel drama voor het bedrijf. Ja, dan wordt het wel lastig voor ons. Dan zullen we in eerste instantie naar de bank gaan natuurlijk. Maar onze hoop is toch eigenlijk wel dat er uit het noodfonds dat we daar geholpen gaan worden. Financieel wat ondersteund worden, want dat kan gewoon niet. Dat kunnen we niet leiden, zeg maar, zo'n strop. De angst voor de vogelgriep is ik hier duidelijk te vernemen. We maaien net naar binnen. En de camera bij mij van Drie zelfs filmt, maar net broektwijze op een orenborkerij. Ze zijn heel benauwd van besmetting. Ja, toch wel eigenlijk, want het virus is ongrijpbaar. Het virus heeft geen kleur dat je kunt zeggen van daar is het en daar pakken we het aan. Wie weet komt het wel door de lucht. En het is toch wel een beetje spannend als je de hok inloopt. Van, is alles nog gezond? Maar vanmorgen was alles nog prima, dat kan ik u zeggen. Omdat de piekenboer dat graag zijn houden wil, begrijpt hij de maatregels wel. Ja, er is alle begrip voor de maatregelen die genomen moeten worden. We moeten dat virus weg zien te krijgen. En daarom strenge maatregelen is prima. Maar we willen niet omvallen als bedrijf zijnde. We willen graag verder. En voor de toekomst zou het mooi zijn als we een beetje geholpen worden dan.